Okay, en dames en heren, this is the month of February. En de month of February heeft mee te maken met organisatie, institution. Nou, dat is een situatie waar a touristman in a corporation institution mensen kunnen recognize dat deze touristman heeft iets gedaan. Problematic situatie op de workfloor. Informatie komt over co-workers, dat soort of situatie. Sommige van jullie had some sort of issue with a corporation institution. Oké, dus een heleboel data en informatie komt uit. In de eerste week heb je emotionele situatie waar de energie van de hermit komt op om some sort of a diefstal om jou te laten weten. Dat was some sort of a diefstal. Dus in de eerste week kom je achter een grote diefstal in een corporation institution. En deze diefstal is zoiets als licht is nou verschijnt dat een scorpion engine en een ram, een scorpionnetje en een ram hebben iets gedaan en creëert een diefstal. En mensen nou pakken dit direct aan. Dus emotionele situatie voor heel veel van jullie als je boss. Soms soort van problematic situatie met iemand op werk waar er was een grote diefstal. Mensen nou komen daarachter en een heleboel emotioneel problematische situatie. Dus in de eerste weken komt deze diefstal uit. Mensen nou recognize dat in een corporation institution er was een heleboel diefstal. Met collega's zijn nou onder de inzicht van de rechter, inzicht van justice. En het is een situatie waar mensen gaan nou even achterkomen, want dit is een situatie waar boss, supervisor gaat recognize dat een kreef en een leeuw of iets gedaan dat was niet door de bocht. En mensen nou is on een kreef en een leeuw in een corporation institution, emotional situatie. En collega's hebben nou problematische situatie voor heleboel collega's in een corporation institution. Dus ik heb een overheid instelling dat zitten heleboel dingen op te zoeken. Een nieuwe start komt voor een steermaker of steenbokman. Dus als je bent een steerman dat had problematische situatie waar je coworkers created some sort of diefstal. Het komt best wel uit. Help komt binnen. Mensen gaan nou recognizen. Wat was aan de hand? Wat is gespeeld? En een heleboel van jullie komen achter vanwege dat je gaat naar de kern van de waarheid. En daardoor creëert je some sort of a new start. Deze mensen dat creëren deze problematische situatie. Kom in problemen met de belastingdienst, oké? En wat we zien in de tweede week is dat direct some sort of ontrek situatie met geld, dat een vrouw heeft gecreëerd een situatie waar een vrouw kan geld geven aan een ram en een ram moet deze geld niet uitkrijgen. Een vrouw kan geld aan twee zakenman, een ram en een maatgever. En het was niet van ze. En ik zie dat een vrouw in een bank financial institution is nou in problemen gekomen. En ze probeert deze problemen op te lossen. Oké. Deze vrouw had een heleboel geheimhouden met een groep van zakenman. Oké. Heleboel geheim is nou boven water gekomen. Mensen in authority nou recognize. De belastingdienst is ook hier. De overheid is ook hier. Dat gaat recognize. Geheim houden met twee zakenman of meerdere zakenman. En hoe ze is aan heel veel geld. Belasting ontdoken. Dat soort van situatie komt op in deze maand. En in de tweede weken. En mensen gaan even achterkomen hoe Steenbok family was opgelicht door een paar zakenman, heleboel geld. En ze krijgen hulp van iemand vanuit de belastingdienst. Oké, dus heleboel problemen, omdat ze komen achter en verdriet voor een viskreef of scorpion vrouw of verdriet voor een belastingmedewerker, omdat ze recognize hoe deze mensen co-create some sort of a network en helpt deze twee zakenmannen minder belasting te betalen.
In de derde week, succes. Je wordt succesvol over een situatie. Een situatie was de visgreep of scorpion man. Je wordt zeer succesvol in de derde week. Het is een man van liefde, maar zoiets als je gaat scheiden van deze man. En je wordt succesvol, je krijgt wat je wil, oké? Dus je winst en droom is in vervulling van wekens doordat die recognized dat is een visgreep of scorpion man had iets gedaan dat was niet door de bocht. Nieuwe liefde komt binnen, maar met deze nieuwe liefde, deze person heeft meerdere mensen. Dus sommige van jullie gaat iemand ontmoeten, maar deze person ziet meerdere mensen, dus wees voorzichtig. Een ander probleem is dat de has van bochen is hier en mensen dat is getrouwd samenwonen, kunnen achterkomen dat je partner zit verkeering achter je rug te hebben. Dus dat komt uit. Nou, dit is zeer serieus wat gaat opkomen, omdat de Belastingdienst, de ogen is altijd investigator, Belastingdienst gaat even recognize dat een waterman, omdat deze persoon is in de huis van de waterman, een watermanvrouw heeft iets gedaan dat was niet door de bocht. Dus een watermanvrouw, dat is een ambtenaar of zo, of werk in some sort of overheidinstelling, heeft iets gedaan. Dat was niet door de bocht en inzoekte en die gaat deze persoon ontslagen. Dus dit is een situatie met de Belastingdienst en dit ogen is over onderzoek, Belastingdienst, dat problematische situatie. En die komt achter dat deze vrouw, ik ken een waterman weeskol of tweeling, of iets gedaan dat was niet door de bocht, ze wordt direct ontslagen. Oké, dus ik ken ook iemand in de cabinet, dat soort van situatie. Dan we zien informatie komt even boven water. Ik zie mensen nou recognize de geheim over some soort van reisdocumentatie van de familie van Leo en Crave. En ik zie mensen zijn zo boos op familieleden. Voor sommige van jullie is in the house of the family. Sommige van jullie kennen Crave, sommige van jullie kennen Vis, sommige van jullie kennen Leo en een Crave. Dat een Leo en een Crave, hoe een Leo en een Crave is in Nederlands gekomen. Reisdocument van de Leo en een Crave en hoe ze een reisdocument krijgen. Dat soort van situatie komt uit. Dus geheim houden over family situatie komt uit. En mensen gaan nou een heleboel informatie zien. Ik zie boosheid. Een heleboel boosheid. Tegen some sort of a reisorganisatie. Some sort of an issue from the past come out and the overheid now stop in en probeer deze problematische situatie op te lossen. De overheid nou heeft heel veel data en informatie over reisdocumentatie, werkvergunningen, verblijfvergunningen. Hoe mensen is daar aan gekomen dat er was een licht bij een ambassade of een licht in een ander land bij een ambassade. Overheid stapt nou daarin om alles op te zoeken en te balanceren uit en nou recognize dat mensen zijn werk niet goed om te doen. Overheid nou stapt in en gaat een groot onderzoek plaats gaan doen. Dus het is zoiets als overheid komt achter dat met some sort of a corporation institution, daar waren dingen gebeurd dat was niet door de bocht. En ik ken in het buitenland de Belastingdienst, ik ken in de Antillen of dat is waar meestal van de customer service werkplekken zijn. En ze gaat even recognize dat een heleboel mensen deden iets dat was niet door de bocht. Oké, want now the hermit is de energie van de belasting, die gaan op zoek naar contractual overeenkomsten en die mensen, of hoe is de contractual overeenkomst is gebaseerd op welke manier. Dus dit is een karmatische situatie dat ik zie de overheid stap in en een groot onderzoek, want onderzoek in corporation institution over work permit en verblijven,
boos uit over hoe een Kreef en een Leo is in Nederland gekomen. En hoe ze has the right document gekregen. De overheid now recognized that there was a licht in verblijfvervulling en dat soort of ding. Dus als je man is say dat je man werkt in een ambassade of zo, of in some sort of overheidsinstelling in de buitenlanden, ze gaat even achterkomen dat ze medewerker hebben een heleboel dingen gedaan dat was niet door de boek. En deze man krijgt een nieuwe start, omdat deze stiermaker of stembokman gaat de medewerker opgeven, oké? Omdat deze man was niet niet van op de hoogte geweten wat zijn medewerker zat om te doen. Dus dames en heren, daar is een grote problematische situatie dat gaat opkomen met je baas, je supervisor, de boekhouder, de financial controller, vrouwen die je man hebben, some sort of bedrijven, dat heleboel data en informatie gaat even boven water komen. Onderzoek bij bedrijven, dat soort situatie komt best wel uit. Onderzoek bij huge organisatie als ze gaat met de recht, is zoiets is een groot inval, omdat ik heb een groot inval om overheidinstelling of huge international corporation, omdat hier zie je de situatie waar overheidinstelling verdriet, een heleboel verdriet voor coworkers en dat soort van situatie, want is een groot inval. Dus het is zoals de situatie met Alibi en Michael Bassato, dat gebeurt nou. Dat soort van situatie waar meer organisatie, institution gaat even nou vertellen wat was aan de gang. Oké, dus diefstal was clear en ja, niet voor alle Ram-mensen. Ram-zakenman samen met de Scorpion-zakenman hebben een grote diefstal gecreëerd. Een stier heeft zich geholpen om geld te krijgen aan de volste benodigdheid. Een visgreep of Scorpion-man dat is bekend. Some sort of a problematic situatie en jullie wordt successful over deze man. It could have, so it's as a corporation institution, but it's so it's as televisie, hetzelfde dingen wat nou speelt met wat ging door in een bepaalde televisieorganisatie. Heleboel geheim is uitgekomen over family mensen, maar over reis document, verblijfvergunningen, auto dealership, dat soort dingen. En ik zie heel veel haat van wekens door mensen recognize dat een Kreef en een Leo hebben ze gespeeld, oké? En ik zie heel veel hanger naar een auto dealership voor some sort of a geheim hanger bij een situatie waar een Leo en zijn familie hebben een heleboel geheim. Een Kreef en een Leo en zijn familie hebben een heleboel geheim. En ik zie hanger, heleboel hanger. En it's so it says now, de overheid gaat nou instappen in een situatie. Dus deze Leo komt terug waar een groot onderzoek bij een Leo Corporation Institution gaat invallen. Oké, een Leo en een Kreef organisatie, bedrijf, internationaal bedrijf worden aangevallen. Dus zeg maar dat je werkt voor some sort of international corporation, invallen en een groot onderzoek over medewerken in deze bedrijf. Dus ik ken een Kreef bedrijf en mensen gaan recognize dat deze Kreef hebben illegal mensen kunnen binnengebracht en deze Kreef hebben betalen onder de tafel voor documentatie. Nou, de energie van de zesde huis is de huis van de maag. En een maag, zakenman en zijn zakenvrienden hebben iets gedaan dat was niet door de boek.
En iemand bij de Belastingdienst, wat men weeskal of de tweeling, heeft deze maag, zakenman, en zijn vrienden en kennis geholpen om iets te doen dat was niet door de bocht. Alles is nou boven water gekomen, omdat ze gaat nou, de Belastingdienst gaat nou, waterman, weeskal of tweelingvrouw gaan pakken voor de samenwerking om een diefstal te creëren met zakenman. So it says this is the belasting of deze person work as belasting, medewerker of de belasting. Deze person doet belasting voor een groep van zakenman en gaat even recognize dat deze vrouw zorgen dat deze zakenman krijgt heleboel geld, wat was niet van toepassing, het was niet van ze, oké? Het was niet, is dat deze zakenmannen hebben allemaal minder geld betalen en die gaat deze vrouw pakken, omdat deze vrouw is die belasting inspector van deze mensen en dat soort van ding. En dit kan ook een ambtenaar in een overheidinstelling dat heeft some sort of a hoogmachtig position wordt direct ontslagen voor samenwerken met zakenmannen om iets te doen dat was niet door de bocht. Dus ik ken iemand bij de Kamer van Koophandels, ik ken iemand bij de gemeentehuis, ik ken iemand die helpt deze zakenman zaken op te zetten en minder belasting te betalen, dat soort van ding. Deze vrouw wordt opgepakt, oké. In de tweede week een groot inval in een bank financial institution en die gaat nou achterkomen dat de stiervrouw heeft iets gedaan. Een stier en de weeskalvrouw hebben iets gedaan dat was niet door de bocht en creëer some sort of a contract that was niet gebaseerd op feiten. It was contract that was creëerd voor een mensen. Dus is zo, het says deze weeskal en deze stiervrouw in een bank financial institution creëer contractual overeenkomst onderneath de tafel. Het komt nou uit. Mensen gaan dat recognize. Dus als je, ik ken de contracts dat ze hebben gecreëerd is niet gebaseerd op de waarheid en de feiten. And a ramkoppel wordt gepakt voor some sort of a contract overeenkomst dat een weeskal and a stiervrouw have gecreëerd dat was niet door de bocht. And die recognize that deze contract was a fraudier. So it says ze gebruik onder mensen data en informatie some sort of a contractual overeenkomst te creëren. And it is a layer koppel dat ze gaat pakken. Een ram en een layer koppel dat ze gaat pakken. Dus het is heleboel informatie dat komt uit omdat deze twee zakenman had heleboel geheim en gebruiken een steenbokzaken om heleboel geld te verdienen onder volste benodigdheid, oké? Dus is zo, deze twee zakenmannen hebben meneer gecreëerd om geld te verdienen. Door en over de rok van de kleine ondernemers, dat soort van ding. Waar ze zet de kleine ondernemers uit business en neem ze ondernemen of kopje ze ondernemen en ga door met die kleine ondernemen bedrijf en de familiebedrijven. Ze koopt op familiebedrijf, kleine ondernemers. Of ze probeert kleine ondernemers alle ze orders naar ze te sturen. En deze kleine ondernemers hebben heleboel verloren, oké. Mensen recognize that a Leo and a Crave of a Leo family have a contract overeenkomst gekregen. Dat was op naam van een Steenbok family en alles is nou boven water. En ik zie haat, heleboel haat vanwege dat. Zoals de overheid denkt, Jezus, hoe kunnen jullie dit nou doen? Oké? En de overheid nou komt achter hoe een Leo en een Crave en een Leo man en zijn partner is in Nederland terechtgekomen. Hoeveel geld hebben ze aan Nederlands opgelegd door belastingdingen waar ze was en ze gebruiken iemand anders data en informatie. Dus de overheid stapt nou in en zit te bekijken. En
de overheid recognized van deze zijn korte termijn contractual overeenkomsten, dat is inkombelasting en dat soort of ding. En zie dat deze Vateman weeskal of tweelingvrouw was de consult of die medewerker tussen de overheid en deze zakenmannen. En deze vrouw is degene dat regelt alles en ze wordt ontslagen, direct ontslagen over wat ze heeft gedaan. Dus er is een heleboel dingen dat komen uit over overheidinstellingen, politie, this is politie, maar this is forensic detective, forensic investigator, onderzoeker. En daar komt waar de overheid gaat even recognize dat je heleboel, en het heeft mee te maken met money. Dus het kan sociale dienst, het kan ondernemers dat proberen financial steun te krijgen en die juiste ondernemer hebben het niet gekregen. Ik ken dat ondernemers hebben zoals iemand anders hebben zoiets als ze kiezen voor het is niet goed gedeel, is zoiets als ze hebben favoritisme. Dus mensen dat moeten hulp krijgen en de hulp niet krijgen. En de foute mensen krijgen de hulp, omdat deze mensen gebruiken iemand anders ideeën of iemand anders ondernemen. En dat is de situatie. Dus als daar was some sort of a gemeenteinstelling dat helpt nieuwe ondernemers om financial steun te krijgen. Mensen gaan nou recognize dat deze mensen hadden favoritisme. Die kies niet voor een goed product, maar voor wie ze kent en wie vraagt ze om iets door te gaan. Dus het is een situatie waar ik zie overheid instellen, de belastingdienst en zo gaat ingrijpen in een situatie. En ik zie ingrijpen in situaties met autodealership en electric auto, dat soort of a thing. En daar is de energie van the auto dealership, the overheid recognize that ze creëren some sort of a contractual overeenkomst met electric car en that sort of a thing that was niet gebaseerd op feiten, op de juiste manier. En deze mensen worden gepakt. En zo is als schoonmaken. De overheid zit helemaal. En nu dat het kabinet is is nu opgesteld. Ministers beginnen ze werk om te doen. En doordat daar wordt grote inval van wekens dat mensen recognize dat de mensen dat moeten hulp krijgen, had de hulp niet gekregen. En mensen geven favoritisme tegenover andere mensen. En het komt uit. Dat is een groot onderzoek bij een steer en een weeskalvrouw in een bank financial institution. Mensen recognize, weten bank financial institution kan hypotheken en dat soort of thing, recognize dat deze steer en weeskalvrouw hebben iets gedaan, meer de contracten gecreëerd op naam van andere mensen, omdat de waarheid komt uit. En geef familie hulp wanneer andere familie had de hulp nodig en het niet gekregen. En nou een steer gaat even werken met some sort of onderzoek. Dus dit is een steerzakenman. Ik kan een steerzakenman, een steermaker of steenbokzakenman gaat even vertellen dat ja, weet je, een rammelie of boodschappen hadden contact met hem opgenomen. En now I recognize dat deze man heeft hem opgelicht helemaal geld. Dus het is een groot international problematic situatie, omdat een steerman misschien in een ambassade of in some sort of overheid instelling in de buitenlanders van Nederland gaat even achterkomen dat een ramman en een scorpionman hebben heleboel mensen opgelicht heleboel geld, omdat ze beginnen te ingedienen some sort of aangifte tegen een ramman en een scorpionman in Nederland en de samenwerking van deze ramman en meer zakenman in Nederland. En hoe een watervrouw is hier connected. En de belastingdienst gaat deze vrouw direct ontslagen.
omdat deze vrouw had geholpen een groep van zakenman iets te doen dat was niet door de bocht. Oké, some sort of data-informatie, iets te doen dat was niet door de bocht. Dus er is een man, dames en heren, all of this komt buiten. Dus sommige van jullie hebben een problematische situatie met de Scorpionische zakenman of dat soort of ding. De overheid gaat nou daar direct instappen en recognizen hoe een waterman-vrouw heeft een stiermaker of steenbok opgelegd. De zaken is zoiets als deze vrouw moet hulp krijgen en de vrouw stuurde de hulp naar een ramman en een maakman in plaats. Wanneer is zoiets als een steenbok boekhouderkantoor of zo, of een steenbok kom achter that there was a fraud or a fault en help a situatie en die zet tegen de waterman vrouw. Weet je, stuur meer zaken naar de steenbokzaak om dingen op te lossen en ze had het niet gedaan. Ze had samen met de maag en een ram samen daar gaan aanwerken en hebben een heleboel business of opdracht van de Steenbok familie genomen en het was door favoritism. Oké, dus oneerlijkheid. Het is een maand waar oneerlijkheid gaat uitkomen. Wanneer we bekijken liefde, liefde zit echt goed. Liefde is goed. Nieuwe liefde komt binnen. Een heleboel van jullie dat begint some sort of relatie of ontmoeten iemand of gaat samenwonen of gaan trouwen. Dat wordt een heel lang uitstaan. Oké, heel lang. Dus verdriet is hier omdat de verdriet is hier voor een vrouw. Verdriet voor een vrouw. Want deze vrouw is een vrouw in een overheid instelling dat heeft creëerd een diefstal. So je ziet verdriet omdat de waarheid is boven water gekomen over een familiezaak dat mensen hadden meer de contractual overeenkomst gecreëerd over een familiezaak en hebben heel veel geld verdiend. En die komen achter dat de Crave en de Leo hebben deze chaos gecreëerd. Oké. Dus emotionele situatie komt op. Dus even snel afbreken. Met ram mensen, je komt achter dat de ram en een scorpion hebben diefstal gecreëerd. Met Leo mensen en zijn corporation is onder some soort van onderzoek. Met boodschatten dat is getrouwd met een stiermaker, steenbokman, gaat weglopen van jou. Deze man recognized dat jullie boodschatten is in een heleboel problemen gekomen en deze man krijgt een nieuwe start, jullie boodschatten niet. Een stiervrouw en een tweelingvrouw is in een heleboel problematische situatie in een bank, financial institution, omdat ze recognize dat deze vrouw heeft iets gedaan dat was niet door de boek. Dus sommige van jullie stiervrouw is in een problematische situatie met contract dat was creëerd en geld uitgegeven aan de verkeerde mens, oké? Een verkeerde account. Dus zoiets says, een heleboel mensen worden gepakt voor geld aan een verkeerde account uit te sturen van de belastingdienst. Dat was niet. Dus een heleboel chaos, oké? En ik ken een bank, financial institution. Dus wat we zien hier is een heleboel verdriet. Verdriet voor twee zakenman en maakman. Als je bent in een relatie met een maakman en deze maakman, een vrouw, deze maakman is zoiets als, deze maakman is zoiets als je man en hij heeft een zaak, problematische situatie voor deze maakman. Omdat mensen gaan nou achterkomen wat deze maakman heeft gedaan. Heleboel situatie, het is belastingtijd, inkomstenbelasting tijd. Dus niet vergeten je belasting om te doen. En die gaat even echt, zoals de overheid of de belasting gaat even echt recognize that there was heleboel fraud, contractual overeenkomsten. Dat een Leo en een Crave heeft gecreëerd over de zaak van iemand anders. Dus is zoiets als deze Leo en deze Crave gebruiken
jong ondernemers data en informatie om en verdienen van deze mensen en ze zaak, oké? Wanneer we kijken de energie van liefde, problematische situatie met ram, stier en maag, oké? Een heleboel van jullie is zoiets als, ja, momenteel, ja, nu niet. Problematische situatie, oké? Abundance komt terug voor Steenbok mensen. Dat was opgelicht, oké? Dan we zien nieuwe liefde komt in de huis van stier, maag, nieuwe liefde. Maar in de huis van huwelijk, het is zoiets als je komt achter dat je partner heeft jou gespeeld, oké? The snake, mensen recognize, ja, the layer on the cancer is a snake. And the layer on the cancer creates some sort of a fraud. En een heleboel boosheid gaat uit naar een layer aan de kreef. Dat heeft some sort of a oneerlijk spelletje en corruptie gemaakt. Chaos, de energie van de snake. En ik zie dat een waterman vrouw samen met een weeskalvrouw probeert om weg te rennen. En ze is gepakt. Oké, dus is dat some sort of a fraud contractual overeenkomst is gecreëerd. En de mensen nou recognize wat deze mensen hebben gedaan. En de fraud contractual overeenkomst is door een weeskal en een waterman. En deze mensen zitten te rennen. En daar was een vrouw, dat was een waterman, weeskal of tweeling, en probeert te rennen, zij en haar partner. En die gaat deze koppel pakken. Dus het is zoals als deze koppel recognize, wow, oké, ik ben nou gepakt. En die probeert even te rennen, maar ze wordt gepakt door de overheid, oké? Dames en heren, het is een maand van nieuw start. Dus een heleboel van jullie dat was op zoek naar een nieuw project, een nieuw career pad. Het komt best wel voor jullie. Het is een maand waar een heleboel dingen komt op. Dus maak je bos nat in deze maand. En ik wens jullie heel veel liefde. Namaste.